Vitesse TV wordt mede mogelijk gemaakt door Swoop. Het 17-jarige talent Thomas Buitink maakte in de wedstrijd tegen Feyenoord zijn debuut. De spits viel in de 80ste minuut in als vervanger van Lucas Tanjos. Thomas Buitink is 17 jaar, komt uit Nijkerk. Voorheen bij Veense Boys gespeeld. Nu zit ik al 9 jaar bij Vitesse in de jeugdopleiding en dat ben ik. En hoe was het om je eerste minuten te mogen maken voor het eerste? Ja, zeker heel speciaal, omdat je daar heel lang naartoe hebt gewerkt. En dat is je droom eigenlijk, om profvoetballer te worden. En dat je dan nu onderdeel mag uitmaken van een team van de Eredivisie. En een mooie club, daar ben ik wel heel blij mee. Daar heb ik heel lang naartoe gewerkt en ook heel lang naar uitgekeken. En eindelijk was het moment daar en ik ben ook, mijn familie is ook trots op mij. En daar doe ik het ook wel voor. En je familie was ook in het stadion, hè? Ja, zeker. Ze waren er allemaal bijna. Ja, mijn opa en oma die waren thuis, maar die hebben het wel gezien op tv. En die zijn ook heel trots op mij en dat weet ik ook. Vooral tegen zo'n topclub is het wel nog mooi om te debuteren. Al had het tegen een minder clubje geweest, had het me ook niet uitgemaakt. Maar nu is het een heel mooi debuut tegen een hele mooie club in het Gelderdoom. Je wint niet heel vaak van Feyenoord op deze manier. En als je dan zo in die wedstrijden mag debuteren, dat is een heel mooi debuut voor mij. Hoofdtrainer Henk Vrijzen nam Buitink in de wedstrijdselectie op nadat Tim Matafs was geschorst. De spits liet zich meteen zien in het duel met Feyenoord-verdediger Jan-Arie van der Heijden. Eenmaal in het veld, dan denk je er niet meer aan, maar dan gaat het gewoon om voetbal. En dan gebeuren er zulke dingen en daar heb ik er ook geen spijt van, want er was vrij weinig aan de hand. Je bent er wel eens mee geweest met de trainingskamp met het eerste elftal. Maar hoe ging de afgelopen weken? Want je bent bijvoorbeeld ook al... Zat je bij de wedstrijdselectie bij ADO Den Haag, toen nog geen minuten gemaakt, nu wel. Hoe zijn die weken voor jou gegaan? Ja, ik kreeg op een... de wedstrijd was donderdag tegen ADO en ik kreeg op een dinsdag te horen dat ik vanaf training van jong naar het eerste moest, omdat ze mij nodig hadden. Toen had ik al een beetje een vermoeden en toen hoorde ik ook aan het einde van die training dat ik erbij zou zitten. En daar was ik heel blij mee en trots op. En tegen ADO kwam het niet, dus ik dacht misschien volgende week, op zondag tegen Feyenoord. En het moment was daar. En daar was ik best wel blij mee. Ik ben er eigenlijk best wel trots op, als ik eerlijk mag zijn. Omdat ik heb er heel lang naar gewerkt. En dat voelt ook zo. Want alles flitst eigenlijk door mijn hoofd heen van D3 tijd E1 van Vitesse tot nu. En daar ben ik dan wel het meest trots op. En wat hoop je voor de toekomst? Ja, ik hoop bij Vitesse nog lang te mogen kunnen spelen. In het eerste elftal hoop ik. En dat ik dan misschien als het heel goed gaat een mooie stap kan maken. Je debuut maken, dat betekent ook dat je... Je moet gaan zingen voor de selectie. Weet je al wat je gaat zingen? Ja, ik denk dat het Kleine Jongen van Hazes wordt. Dus ik ben best wel zenuwachtig voor. En dat komt wel goed. Vitesse TV wordt mede mogelijk gemaakt door Swoop.